illustrator van beroep. Hebben jullie enig idee wat dat inhoudt als je als illustrator werkt? Ja, straks als eerste. Dat je tekeningen maakt. Ja? Ja. Zie je die mooie zalen natuurlijk, mooie kroonluchten. Ja. En jullie zien ook goed op het voorbeeld, het is een heel simpel voorbeeld van een kasteel. Die is dus voor de helft getekend. En je kan door middel van de stipjes kun je ze met elkaar verbinden en dan kun je kasteel gespiegeld nog een keer daarnaast tekenen. De titel van het paleis staat er zelfs ook onder. Hebben jullie wel eens gehoord van het Buckingham Palace? Ja. Je bent heel bekend geworden door gedetailleerde tekeningen van dieren. En je bent illustrator. Maar wat houdt dat vak nou in? Dat is een goede vraag. Als illustrator ben je eigenlijk een beeldmaker, ook al gezegd. Je creëert dus beelden, vaak bij iets bestaans. Dat kan een verhalend iets zijn. Dat kan iets zijn wat ik zelf bedenk of ja, zelf fantaseer. Ja, en dat laatste is eigenlijk bij mij een beetje aan de hand. Ik heb in het verleden ook wel bijverhalen geïllustreerd. Maar nu werk ik eigenlijk meer vanuit eigen interessegebied. Maar ik doe ook heel veel een opdracht. Dus dan ligt het er maar net aan wat de vraag is. Hoe is de opdracht? En daar maak ik dan pas een beeld bij. Ja, op mijn manier natuurlijk. Een hele grote inkomhal met grote trappen. Die kunnen soms in een cirkel naar elkaar toe lopen. Soms is het één grote rechte trap naar boven. Maar in het Buckingham Palace... Wat wil je bij die kinderen bereiken? Goeie vraag ook. Ja, ik wil die kinderen eigenlijk een basis meegeven, basistechnieken tekenen eigenlijk. Want ik merk toch in onze huidige tijd dat daar soms iets te weinig aandacht aan wordt gebracht. En dat wil ik ze eigenlijk vooral meegeven. Dus ook al een bepaalde manier van kijken ook, want tekenen is kijken. Goed kijken naar het voorbeeld, wat ja, in dit geval waren paleizen het onderwerp. Maar dus ook hetgene wat zich rondom een paleis bevindt. Dus het gaat verder dan alleen maar een gebouw of een interieur of exterieur. Dus daar wil ik ze ook op attenderen en ja, een soort van bredere kijk meegeven op dingen die je tekent en vastlegt. Ja, dat is vooral wat ik ze wil meegeven. Ja, dus we gaan eerst een rechthoek tekenen midden op die lijn. Dus midden op ons vel. Ja, entree, dus die tekenen we er ook gelijk in. Het mag een gebogen entree zijn of gewoon een rechthoek door. En dat weerspiegelen we dus aan de andere kant. En nu zijn we dus al symmetrisch aan het tekenen. We herhalen dus alles wat we aan één kant tekenen, herhalen we aan de andere kant. De rechthoek ernaast. En dat tekenen we ook weer aan de andere kant. Er staat hier bijvoorbeeld één in het midden, maar ook nog een keer hierheen. En dat herhalen we ook weer aan die andere kant. Ja, je moet je voorstellen dat in dit geval, zoals ik het nu kan zien in Marokko, India, heb je natuurlijk vaak een beetje wat meer die koepelvormen. Of denk bijvoorbeeld aan het paleis van Aladdin of waar de sultans wonen. Die hebben vaak van die soort kegelachtige ronde vormen die in zo'n punt lopen. Ik ga dan een ronde trap tekenen in plaats van een hoekige trap. Dus dat doe ik dan op deze manier, een soort van halve cirkel, halve ovaal teken ik zo. Dus dat je gewoon goed weet waar het midden zit. Goed, ja. En wat ook grappig is, wat opvalt bij mij, is dat ieder paleis ook weer anders is qua goed. Wat gaan wij nu doen? Waar we zijn begonnen. Precies in het midden zet ik heel even een kruisje. Doortrek, lopen die dus naar die entree. Zie je dat? Ja, eigenlijk in 3D. In dit geval. Snappen jullie dat? De vijver of je fontein net iets imposanter en groter is dan die weglaat. Het is dus de bedoeling dat je eigenlijk nog een keer zo'n ovaal daaromheen tekent, maar dan een grotere, die iets wat wijer uitgaat. Vliegen, misschien zitten er ook wat vogels in die vijver, lekker een beetje te spartelen te doen. Oh, nou, ik heb al vis getekend. Ja. Dus ja, ik zou het een beetje op deze manier tekenen. Kun je mee douchen? Wat? Mee uitvegen.
Normaal gezien, en volgens mij heb je dat al een beetje gedaan, dan heb je denk ik met je vinger uitgeveegd. Ja. Maar het nadeel is als je iets met je vinger uitveegt, je huid geeft een beetje vettigheid af. Of je gebruikt de andere punt, hè? Aan de andere kant. Ja. Maar dat De zon bevindt zich buiten jouw papier. Even allemaal jullie naam op jullie tekening schrijven. En dat mag natuurlijk aan de voorkant, maar dan mag er eventueel ook aan de achterkant van je vel. Ja. Dat is Ja, zo mooi mogelijk. Waar kun je dat nog op treden? Hey, in het midden? Ja. In het midden van onder? Ja, een beetje aan de onderkant. Niet. Het loopt wat meer zo in deze richting. Ja, het fontein. En in dit geval is het een wat kleiner fonteintje. En dan rondom die fontein gaan we nu een mooie tuin tekenen. Dus een ronde tuin. En die ronde tuin heeft dus een mooie heg. Dus ik zet nog een keer een lijn daar in het midden. Dus de dikte van de heg. Dus de donkergroene heg die daar omheen bevindt. En dan mag je van mij... Dit zijn paarden. 26? 09? Dat is ook wel heel lastig om dat van bovenaf te tekenen. Yes. En een applaus voor jezelf. Ja.